campus, tuha Jace Ian. Maybe she'll do like a room back at Dallas. Kunti misje? En voor misje Kunti? Halsvallen. Oh! Peter, Hoek, Shia, Sha. Wat is dat? En wie veilig geven de kinderen gewoon? Wat ik niet schreef. Oh no! Haasje. Ze u jongen gehouden. Hadden we als in klas? Wie mis je? Captain Lucian.